als het water opeens omhoog komt, trek ik rennen als maar wie er op het land. Want we willen nu na te vuurtjes, als het tsunami dik wegspeelt van het strand. En met reizen, met vluchten, het moet en zal gebeuren. Het water komt omhoog, God met hoe rond. En zwart voor wind te kluren, er is niks meer bij te sturen. We zullen verzoeken allemaal. Kom en check maar in, of het ze geen zin. En denk ze het veel allemaal waar met. Kom en check maar in, al het ze geen zin. Kom op de varen, nog nu begin. Zoveel rotsen steekt nog immer aan de kant. Wij en wat me vermoed. Wij had de leiding, wij zoek nog het verband. Verbod de kezen van het water, de steden ons aan de lippen. En een deel is al verzopen, is die boot nu niet te zwaar. Ik had vakantie, ik neem mee. Een chihuahua en een chimpansee. Och, ik zie niks meer zonnegloed. Kom en check maar in, of het ze geen zin. En denk ze het veld allemaal wel mis. Kom en check maar in, al heb ze geen zin. Dan moet de varen nog een nieuw begin. Om op te varen, nog nu begin. We moeten varen, nog nu begin. Kom en check maar in. God, gloeiende, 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 God, God, gloeiende, gloeiende, God, gloeiende, gloeiende. Bouwen ark. Dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Ja, ik snap het wel, het water staat ons aan de lippen. De zonvloed is aanstaande. De apocalyps komt eraan. Bouwen ark. En dan dicht toevallig de achter. Dat kan nog wel even duren. Achter, kleinzoon van Noach ben. Mijn nichte oet verkoren om de ark te bouwen. Kent je hem nog, mijn over. Kan nog wel even duren. Over, grootvader Noach. Kent je hem nog? De met die doeven, die deren en die boot. Kan ze hem tegenwoordig ook van de Playmobil kopen. Ik moet zeggen, ik ben echt... Als achter. Ik kan nog even door. Kleinzoon, wel blij dat ze mij goed verkoren hebben. Ja, natuurlijk hebben we een ark nodig. Maar waarom moet het allemaal op mij neerkomen? Dat ik het hier allemaal zelf moet doen. En dat misschien even ze even hier een dweiltje door de tent haalt. Misschien, dat is ook wel handig. Ik heb niet echt de indruk dat hier mij vanavond gaat helpen. Tansker zit er niet echt op gekleed om een decoupeer zeg vast te pakken. Behalve meneer dat zich vanmorgen door de horen met gekend heeft, waarschijnlijk. Nee, maar het kunt allemaal weer op meegaan. Neem eens om met de kallen, behalve mijn hond, Ab. Daar zit al op de ark om de boot te bewaken. Leuke hond trouwens, Ab. Heb ik gekocht van neem eens met een hazellip. Zeg, wie heet dat deer? Ab. Ik zal het allemaal zelf moeten doen vandaag hier, hè. Ik ben mijn over grootvader wel dankbaar. Van alles moesten er per se 2 metnemen. Ja, fantastisch. En dat allemaal in de tijd dat de crisis onder ons is. Het gaat vreselijk slecht met ons. Het land is compleet in de war.
Ze hebben zelfs in 2010 de Scrabble-regels veranderd. Nee, geef ik even de tijd om het op u te laten inwerken, ja. De Scrabble-regels zijn veranderd. Tegenwoordig mogen ze ook bij Scrabble mogen ze eigen namen neerleggen. Dan mogen ze tegenwoordig ook bij Scrabble gewoon Fabienne neerleggen. Nu denk ik dat in mijn middelbare schooltijd al Fabienne neerleggen. Tot grote ergernis van haar ouders, ja, dat is mooi, ja. Het land werd gek, we moeten kiezen. Wat moet met nou 2011 op de ark? Wat hebben we nodig en bij voorkeur van alles twee? Wat dat betreft ben ik mijn overgrootvader nog niet echt dankbaar dat er van alles tweeën metnoem. Dat we eerlijk zijn, wat hebben we ooit nog aan de muk gehad? Als er iemand een idee heeft, ja, het is een avond, hè, laat maar komen. Hè. Of leeuwen, die houden wat ik betreft ook kunnen laten verzoepen. Leeuwen in het algemeen. Als ze die houden laten verzoepen in dit tijd, dan houden we het met het WK door in Zuid-Afrika zo collectief debiel gelopen.